Ik kan er niet meer tegen, hoor. Het maakt me helemaal gek. Ik kan er niet meer tegen, hoor. O jee, geheel uit Grafsteen hier, hoor. Ik ben het, die vele vervelende grijze oude vent. Ja, ik ben het. Ja. Elke keer, altijd die bladeren, er zit altijd zoveel onzin in die bladeren, hè? Dat weten ze niet. Nee, want dan komt het in de krant en dan lezen ze het na. En dan denk ik van, god, waarom heb ik dat nou geschreven? Jongen, 13 berichten over van de verhuizing, hè? Van, oh, het huis is nog niet verkocht. Jongen, zet het dan te koop. Oh, dat hebben we hier nog. Hebben we nog een paar blaadjes? Allemaal reclame, hè? Die winkel zit niet eens in de buurt hier, hè? Dat maakt niet uit. Oh ja, tuurlijk. Moerman Woonpromenade. Ik weet niet eens waar die winkel zit. En ze sturen me allemaal. Bel Company. Weet je mijn leeftijd? Ik heb niet eens een telefoon nodig. Dank je, kappa. Ik sta altijd wel. Ik ben altijd wel onder de indruk van de telefoons, hè? Dat is altijd wel mooi als er zo'n vrouw in staat, hè? Ik krijg die kranten, krijg ik dan? Nee! Elke dag bijna! Je denkt van, ik krijg hem maar één keer per maand. Nee, ja, bijna elke dag. Oh, ik heb nog zoveel aan mijn hoofd, mensen. En dan gaan ze me opzadelen met van die stomme krantjes. Joh. Nou, ik gooi het maar gewoon allemaal weer bij de krantenbak, hè. Want dan gaat het weer naar de goede doelen, hè. Zo, huppakee. Wat is die zooi en zo? En ze weten me god niet waar ze over praten. Ik ben toch niet gek. Huh? Dat heb ik dan van de media, maar. Nee, ik ben ook niet gek. Maar ze maken me wel gek, die krantjes. En dan nu een leuk filmpje. Yay! Ja, zeker. Oude mannetjes opgelet, want ik haal dit echt niet, hoor. Dus zet een gehoorapparaatje maar een beetje harder, oké? Oké, dan komt ie. Doe je beentje omhoog, leun maar lekker in je stoel. Pas je hoofd dan maar aan, geef je een lekker gevoel. Ik hou van een baksteen in de muur. Maar bovendien zit je lekker achter stuur. Ik rij in een wagje lekker langs de straten. Nog steeds in mijn leunstoel had je het nog niet in de gaten. Ik steeds maar weer lullen van dat bla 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 bla. Met je hoofd in de put, in de blading van vla. Ik dip hem met de stripper in de hoek van de vla. Het deinst in mijn ogen van de stoten van mama. Het prijs moet gaan koken, want de bron van la. Het is niet echt goed gekomen door dat blading van vla. Oude banden moeten kijken, proeven met een tong. Je kan het niet zo leuk vinden, dan vind je het maar stom. De meesten kunnen proeven en dan vraag ik ook waarom. Omdat ze even een mag zijn, vla maak je niet dom. Ik eet het vla op als de vla van mama. Maar daarom roep ik bla als de vla van mama. Ze zegt dan ra, ja wie zit er aan mijn vla? Opgegeten door een mond, ik zit hem achterna. De bla dip is vla, de vla wordt bestolen. De vla vlieg in de vla dip met dip van het stoken. Dip het vla en dip van het stoken. Wordt het dan een vla dipper met deppers van gelogen? Ik dip hem met een stripper in de hoek van de vla. Het deinst in mijn ogen van de stoten van mama. Het rijst moet gekoken worden, de bron van la. Het is niet echt goed gekomen door de bla dip van vla. Deppers van kunststof, deppers van nep. De vla flippers die wordt ontzettend ontvet. Eva, aqua, ja vla, ra. Wie de dippers onder oog zit, die roept me dan maar na. Oh, vla vla. Je hoort hem zeker. Je hoort hem zeker. Dit was de kok, dames en heren, dat hoort je wel. Ik ben niet altijd grappig, hoor. Nee, hoor. Ik ben ook een vla verantwoordelijke. We ruimen het op. Oké, doei.